Jarenlang speelde Sjaak Zwart samen met Johan Cruijff. Mr. Ajax reageert op het overlijden van de eeuwige nummer 14. Ik kreeg kippenvel. Ik stond op het veld. En er kwam iemand het veld oplopen waar we aan het trainen zijn. Hij zegt, Johan is overleden. Maar ik stond even verbaasd van, Johan, ja, welke Johan? En toen zei hij, Johan Cruijff. Nou, ik kreeg een rilling door me heen. Omdat, ik heb hem een week tevoren heb ik nog gehoord en gedaan dat het allemaal redelijk verliep. En, dus ja, dan schrik je. Dat is ongelooflijk. En speciaal bij hem. Maar, Johan was aparte. Was gewoon voor mij dan de beste die we ooit gehad hebben. En Messi en hij zijn absoluut de beste die we ooit gezien hebben. Gistermiddag, de hele middag, denk je eraan. Hoe is het mogelijk dat dat zo snel kan gebeuren? En dat geloof je niet. En zoals vandaag ook, ik ben gewoon te laat. En door het gekomen is, weet ik niet, maar ik ben zo in slaap gevallen dat ik niks meer heb gehoord. Het is nog onwerkelijk. Ja, dat is het ook. En het zal zeker nog voortduren. Je hebt hem heel lang gekend. Vanaf het begin, wat is jouw eerste herinnering aan Johan Cruijff? Nou, mijn eerste herinnering was, vroeger kon ik zijn vader al heel goed, Manus. En die heeft helaas niks mee mogen maken, maar Johan die gooide de bal al bij ons terug op het veld. Toen stond ik net in het eerste, was ik 17, 18 jaar zo. En ik ging zaterdags altijd naar hem kijken, naar de Welpen. Daar speelde hij in. Ja, dan was het al een fenomeen bij die kleine jongens. Dus later, toen hij 17 was, toen hebben we samen een jaar of 8 met elkaar gespeeld. En ik heb altijd heel goed met hem om kunnen gaan. En ik weet hoe hij altijd het beste wist wat er gebeurde. Hij was altijd de beter, dan luisteren we wel. Hij kon beter biljarten als wij. Maar goed, het was gewoon een hele goede jongen. Cruijff en Zwart speelden samen in de glorietijden van Ajax en kwamen uit in vele legendarische Ajax-wedstrijden. Ja, als je de wedstrijden Liverpool, Inter Milan, die finale in Rotterdam, 2-0. Twee goals maakte hij. En, die wedstrijd speelden wij zo goed. Ik denk een van de beste finales van altijd. En de kans voor Cruijff, de goal! Ja! Wat een wissel daar! We wonnen 3 dagen ervoor van Feyenoord met 1-5 in het stadion. Er zijn er zoveel wedstrijden. Benfica, die schakelden we uit in 3 wedstrijden. Beslissingswedstrijd Parijs. Ik kan er zoveel op noemen. Hij wist het altijd wel even beter. Maar dan lieten we hem ook in gaan. En hij wist het ook vaak beter. Maar goed, ieder heeft zijn eigen mening. Dus, maar er waren ook dingen, bijvoorbeeld die Ballesteros, die goede golfer. Ja, daar ging hij tegen vertellen hoe hij die bal moest raken. Ja, dan leggen wij in een deuk natuurlijk. Maar dat zijn mooie dingen, echt. Hij groeide uit tot een ware superster, maar hij is altijd die gewone jongen uit Betondorp gebleven. Ja, absoluut. En dan kunnen wel eens mensen zeggen van, moet hij nou die Cruijff, een beetje kapsoon en zo wat. Absoluut niet. Hij was ook voor kinderen, dat zie je nu ook met zijn foundation. Hoe hij met die kinderen die wat hebben, waar hij dan alles mee doet en wat hij opgericht heeft. Hij, fantastisch, echt waar. Mooi. Hij is altijd gewoon gebleven. Ja, dat moet ook. De ene is een goede bakker, de andere is een goede metselaar. En hij is een topvoetballer. Tijdens de 75ste verjaardag van Zwart trok Cruijff nog 1 keer het wit-rood-wit aan. En liet hij nogmaals zijn voeten spreken. Ja, dat was geweldig dat hij er was en dat hij meedeed nog. Ja, heb je ook momentjes kunnen zien dat hij nog geweldig kan voetballen. Als hij stilstaat met de bal en dan zo tussen 2 man doorspeelt. Ja, hij was een geweldenaar, echt. Hij is er niet meer, maar hij zal altijd bij ons blijven. Ja, dat hoop ik wel, ja. En dat de foundation, dat altijd zal blijven. En dat het goed opgepakt wordt en dat ook zijn familie erin berust. En vooral zijn vrouwtje ook. En het is heel belangrijk dat Danny
ik weet niet wat ze gaat doen, of ze daar blijft, of dat ze hierheen komt. En, ja, zullen we haar altijd troosten. We gaan hem missen. Ja, zeker. Zeker.